Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan. Zo pijnig man, maar de man is veilig staan. Even terug naar de basis. Gewoon, wat is eigenlijk? Als jij, dit is kort, letterlijk kort. Ben ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de kolonisator. Kulturu Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 858-8943. Tot dan. Ja, Braranga Sajau de Baka Kulturu TV speciaal voor jou. Hier op de Dappermarkt. En op de Dappermarkt kan je lekker eten natuurlijk. En dan jouw wang, je bij je mooi sani. Het is lekker weer. En dan lekker weer, dan gaan we kijken waar zijn de mensen. En natuurlijk hoe breed het is, hoe straan brada of straan sa. En hier vandaag weer zien we hoe brada voelen bij Brada Faide, hoe gaat het? Misschien en jouw lekkers? Wafsi en wafsi. Moxie met die. Ja, maar fijn, wat is je naam? Mina Don. Narsi. Don Narsi. Oké, Don Narsi, fijn man. Het is lekker weer vandaag. Je hebt gewoon mooi fatu hier op de markt. Mi baka korano une moxie moro maar ja. Nou, bralaf mi orusul dat batif mi. Dus tayamas jada me kosdong broko mi fatu. Is a fasande emalwa oni. Is a sweetie dat is dan altijd de me petunu. Dat is altijd lekker, hè? Even vandaag zaterdag, ja, dat we met elkaar bakken. Gezellig, hier kan je lekker eten kopen. Samai serie, CC. Amas is er brede, sweet brede. Zo lees je me klaar warm. Is er met takitok tilapia, bakak sabab, bakabana. Is er met takitok. Ja man, mensen, dit is lekker eten. Je komt lekker op de markt en hier kan je lekker eten. En natuurlijk, we steunen de man, naar de Brada Funja natuurlijk. We blijven elkaar steunen. Hier op de Dappermarkt. En natuurlijk, alle COD. Ja, maar dan in ieder geval, of wat was er nou? Wel, ik nog bulanga vanwege une bemoeianga politiek. Is het met takito, melop misranang, maar kan de no migo. Kan de no, wat trappen we in kon dat je wagono? Dat mogo ja, mogo lukup Jesus heeft sa, want me beheer tak automatisch me apart toe ervaring. Tere man bego de man beroof de man, disi dati, dan ben ik het voorkomen is beter dan genezen. Ik ben te kwam pauze. Nou, niet direct kwam pauze. Ben ik trakondre. In plaats van strana was er lang vrij. Lang vrij, maar sweetie? Ja, altijd. Strana sweet altijd. Maar ik ben volg aan situatie. Nou, verkiezen een bari, is je zei zo. Ik volg heb je Mijn volk heb je dat met mijn bemoeiing aan politiek, maar mijn beheer is het met dat ook, dus mijn partij. Maar vast van mij ook gono, wat dan zit het, is het met dat dus dan moluku. Ik kijk de kat uit de mouw of van de karasani. Dus moluku. Maar met de van plan voor maar altijd leuk tegen Guassada, want ik ben ook pas terug. En natuurlijk, ik ben een beetje alleen nou, de man moet zitten aan verkeer, Assan moet zitten aan de regering. Aan de regering, wat infrastructuur moet voeren. Want laatst me besi was aan om te alleen beko hier foto's doen. Maar tangan nu Assan is het nou rekent tijd, de passie zoeken en de passie brok op je zo. Het is een toch, brada, politiek. Dus politiek na legja de me beloof is zo voeren. Dat hij stemt op de man. De bericht zei die stemt op de man. Daarom ben ik was stembus gemakkelijker. Is het zo met dat ook. Maar ik hoop dat ik ook buang als ranara. Ja, laten we het hopen natuurlijk. Want nu dat ja, negotiatie zoet toe wat regeren van dat ja. Dat hij toch me bedoelt dat je wordt ook een jaartje ouder en hoe. Toen dan een pensioen. Nou, drapen we broken. Is het zo met dat ook, papa. Maar ja. Maar ja, wist van familie broko jaren berada want ja alasan seti. Qua zorg, qua infrastructuur, is het met de JCP belasting. A belasting wel fucking op jou, maar je ziet belasting money doen. Is toch mooi, strati, alasani. Ik wou je drapes, wou je zoen toe. Mine berko serana, mi lop serana, maar mi hoop dat ik go moroboom. Laten we het hopen natuurlijk, want Une Brokko Sardang, zoals de meneer zegt, hoe loopt Sardang. En natuurlijk hoe Juan dat alles maar in Suriname veel beter gaat hebben. Want dadelijk olie en kong. Sabi toch? Dat is een probleem, baka. Olie, er komt veel bij kijken, hè. Vervuiling, dit en dat. Dus ja, dat met ik verdiep me niet in. Mijn patum gua van een efgado.
Jij moet je dag maken, weet je. Jij moet je dag maken, mensen. Je heeft het gehoord hier op de Dappermarkt. En natuurlijk, ja, bisma drapete, want dat is maar odi, ja, want toen smasa, luka de luko. Ja, meer familie tandrappen, de braaf, mijn pa, oom Stijn, oom Ewald, tante Celine, mijn familie bigi, familie Marten, familie Narsi, familie Wongloising. Is dat weet toch? Oh, niks meer, sing meer, narsing meer. Staan die blaga man, Japanese, mijn familie bigi, van Wafstra Makato, Grand Kriki. Ja man, ja man. Ja. Alsjeblieft, takai. Ja, natuurlijk, we hopen dat alsjeblieft mensen heeft het gehoord hier op de Dappermarkt op deze zaterdagmiddag. En natuurlijk, we hopen dat alles aan Sawaka Swede. Oké, we bari alsjeblieft. Odi, thank you dat ik kom voor de camera. Zelfde en karakter. Milop Sofia doe van je promotorservie. En ga zo verder, zal ik zeggen. Thank you. God bless en tot de volgende keer. Ciao. Ja, bedankt aan jou de Baka Cultuur TV. Speciaal voor jou hier nog steeds op de Dappermarkt. En natuurlijk, Theo dat Dappermarkt wil ik op de Matti van deze Sranaman de Brada Funo. En hier hebben we er één weer. Dag meneer, wat is uw naam? John is mijn naam. John, natuurlijk zijn we blij te wezen dat Sramai Lafo. En ik zie een brede glimlach. Hoe gaat het? Ja, gaat goed. Relax, rustig. Ja. Mooi man. Hey, maar van je hebt vandaag is zaterdag. Vandaag wat een rustige dag. Ja, een beetje nattig, zeg maar. Ja, en ik kom pas eraan, dus ik moet in drukte erop in Afro moet eraan. Net die kon? Ja, pas. Lang. Today. Je bent nog vers van de vers. Ja. Dan net die lade. Net met mijn landen, dus. Ik zou warakon, hè? Jong, chantek alamala. Halleluja. Chantek alamala. Wat situatie erop? Faigo. Dat ben ik weer, man. Jullie kwam vakantieganger. Je moest gaan voor money. Je bent grap. Dus ik deed het in veel. Maar jere, dat zijn dat die de corruptie taki dat jongen, dat zijn die maar Holland zo aan taki. Ja, maar die maar Holland table, ik was €100 erop. TV draai, maar klaar. Ja, Holland kan €100 is wat wiki. Maar strana in one day to day agwe. Ik ben zo woem. Alles aan. Meneer begrijp ik aan Chandra, dus aan mij denk ik zeg maar. Maar no verkiezen kon de man Mama no op het. pakang. Maar de man taki toch. Mi hoop dat ik wat aan mij voorzeer eten. Dus mi hoop dat de man patama no weg. En de man moet zo taman toe. Want ja, amacha voor money dus de man moet scrap alle money sama voor. Want toen mij taki ik bij dat we los saka even begin lai et chagwe. Ja, daarom ik aan mij correct want ama kirin puro. Ama puro sport. Dus ai. Na sport, mij puro no dem kan mij correct. Maar mi pat is tira ama mus mopo mek des makalibi moro shoot erop want des mij pina. Maar van je komt pas uit zijn, je know net iets door today. Dus je zegt ça. Dat met tegen dat we nou weer redden. Maar van de passie, want meer alleen komt je zo. Pas me broko me hier. Understel voor me wat je erop. Het kost me €2.000. €2.000? Ja, hier zou ja, maar wat je erop dus daar is dat alles aan dieren plus de monteur de mij voerig gevallen. Dat is zo voor mijn monteur erop. De machine dat die motor Holland kan doen, dat is aan dat die. Kan dit dat die daarom zo is me gade maar dat me prit crossi. Je weer wat boren broeko. Een boren broek op de man of nak me want de man voor moet erop. De machine hier, afas van je takkie de wou stap dat in awasa Holland bak. Ja, oké. Maar €2.000 heb je man. Ja, euro de man was is er na money erop. Ja, te go bij was sani of je go make wagi. Ja, we kan $1 of euro. No, so de man euro kan hij. Dus dan hoorde je want dat alles aan dieren vallen erop. Met tegen maar ja, te me go alles aan era. Te me go olie, sucru, meti. Alles aan met chagwe. Dresi, je chat dresi kwetu. Dresi. Paracetamol des aan dat. Ja, me omdat mina we bekison beruto dus
medicijn, een pakket altijd. Met een medische koffer. Met gewoon alle midresie. Dus altijd met amidresie. Dus me bereid me, zeg maar, me bereid me voor. Maar nou net, Jan moest gaan, want volk taki, dat NDP, maar de mat teken was aan ik badrape. Zie maar toch aan mij trek, aan mij rek. Minus op samen zoeken eten drapen. Af aan mij krap de laatste tjemon. Look aan mij zeggen, de wat geeft de man. Low money, om procent, brief. Dat 25% voor dagwaarde brengen. Ik kan ook bang grap, joh. De man moet sorot aan man. En of man vast, de man moet sorot aan man. Want een man vrouw, aan mij mek des man mogen pina. En een man nou gewoon racist, klaar. Maar zet dat ik gewoon vast aan de, maar dat je allemaal zo'n racist. Nou zo, maar nou gewoon racist. If you know, dogla ino yang. Maar nou de atara gerekon, de momix. Moro snel, maar kan go moro bu, nanga dat mi kan go moro langa insra, mi kata moro langa. Maar tem go no, maar if go snel, wat amonek ba snel. Maar de mij tak toe, hey, look hoe die bouwt op best doen, passie meki die dat die. Sama do, dat nou was dat is mijn lopen. Aman do, mama do pe, so Hindustan tang. Hey, amai mek sam boom, amai broko, mek baka. Bevan ben amai mek san broko. If you got oru fesi woyo. Fesi drape, boy, abetin kang iwagi drape. Hey, metegi, boom dip all tu. Hey, Udah brokas serang faka. No, una broka man. Harbe haru. Amai broka seranang. Ano unu tewe ko dape ugang money. Mano de sade mamus do ano de. Koifi. Mamus koifi. Afro probe, meka afro kolku afro edo. Ja, meka frokos do, meka fro do aroko wat te hebben ja toch. Maar de man heeft geen waar. Maar bribi na vrouw, ja. Dus, maar bribi na vrouw, dus we wachten af. Ja, volk dat ik kom weer, ik lukus heeft sa. Ja toch, dus nou de stribe gaat tussen en VAP en NDP feitelijk. Ja, VAP las ik bij me nou als koffie. Minus samen is het of na go to of na olie. Olie money toch kan de. Maar dat is bij dat ja, olie kan nou als man als koffie. Is een miljard aan te kijken, maar dat is sorry. Maar te go money ba mo. Ay, minus samen is het Oké, mensen. Maar ja, nou, het volk heeft gesproken, wat change moest kunnen, dus Alkong, Amuskong. Amuskong toch wat, man is even man staan vijf eten, dus moet dede. Maar je kon net een sana moro fuck op zijn met mee. Een moro fuck op naar de passie. Nanga nyang tega winkri, destination serve voor mij. De man heeft het prijs. Tegen bij ons aan de melkvee, man is mijn Holland, want dan kan we prijs. En En de ticketprijs, wat de ticketprijs? A ticket, a ticket na agwalok to yara. Sana ticket na moro di ticket sande no. Walo mai tay mas em sanda si. A ticket dir moro. Look if you go koso na law money. May gasra na boy na bena tudusun kolya bif pai. Tudusun euro we pai. Ja, euro ja. Ay Harris King. Nou, een rip de mij haar pura tapu. Maar goed, was aan moest komen, kan daar een nieuwe regering kan doen als aan Juno. Me hopen, me tegi, me hopen, me lukus afro doen. Me hango tandra petu. En die sapsa na shituan, luku, die chan be kon chan be tak uwa free go gratis, unak pai visa moro. Maar no, a visa money, a visa, opgeboren als er nang, mag pai visa. Eigenlijk niet. Eigenlijk in een pak moest disra na man fresa. O na money we chago ina kondre. Maar mine ja, na klei je uit ja. Maar mooi gesproken. Oké, mooi actie was, maar het weer mensen de groeten doen. Wat kan je want to smile look it up? Je want to smile even odi. Alla de ching de familie Aaron Pengel. Me bade odi. Oh mijn opa. We bara her familie wan bullshit odi. Familie wan bullshit odi. Mek de odi sefte San Frans me hoop taka kompong. Laten we hopen dat het alleen maar beter kan gaan daar in Suriname. En natuurlijk met vergetief actie. Hé, wat is dit? Tapa woyo. En zo waar ik kom. Wat schaft de pot vandaag? Heri. Mensen, heeft het gehoord? Is er veel watertanden. Na jade watertanden.
bicara soort visie kon, dus dan jangan soort visie. Ja, fusa nang. Ja, fusara. Ja, gruntu ko. No, de wij trouwen alles aan gwena. De ma opa kofru, de ma troe. De ma opper, mi kofru. De ma openg. Ja, de ma opper, de ma tappen, maar de poton brief ja. Zo de marché. De ma opper een brief. A kofru opper, a man tappen. Nooit misschien dat gewoon zijn broken. Misschien dat ze van hem doen op haar kofru. Maar je want briefje dat even gooi je kofru. Maar a man tap netjes bakken. Maar de mij gwena. Ja, man go luku say chakong. Ja, volgens mij. Volgens mij dat steekproef ja. Maar attent of me ook, ik kan attent of me eens heb ik naar koffer toe. Maar de man pas een briefje wel. Oké, dus de man go luku in een koffer van Sande. Ja, en zo sticky, de mensen schroten koffer gewoon. Dus, een beetje potos schroten dan cijfers, in een potos de schroten. Maar cijfers moet ik dan maar open. Maar de mij open en de mij tappen bakken. Dus mensen heeft het gehoord, de man heeft de koffer dat groot, de man open, de man go luku. Ja, en hij tap gewoon bakken. Take go en koffer, ik kan open natuurlijk door, als je kwam briefje daar lukt toe. De man go in. Ja. En ik ben wacht die lange tapak koffer dan. Ja, wel. De man go in zeker dat je wacht. Ja, je wacht een tijdje. Maar mijn denk ze van dat door als een meisje dat een briefje. Ja, mensen heeft het gehoord als je uit Suriname komt. Maar ik go in die koffer toe, dus let erop. De ma systeem van de op en de met tappen netjes bakken. Nooit als je was aan broken of aan op of aan op. Ja, mensen heeft het gehoord hier op de Dappermarkt. Goed, we danken deze heer. En Otego Baga. Februari, 1 februari. Ja, man, lekker. Ik kwam van toen nieuwe regering. Kan die alles aan elkaar schieten. Open. Ja, mooi. Love up, TKD, ja, met alles aan elkaar schieten. Abo, groetjes iedereen. Ai, thank you. Ja, brada, gaat jou de Baka Cultuur TV speciaal voor jou hier op de Dappermarkt. En natuurlijk wil ik op de maand, de Suriname. En hier hebben we er één. Dag meneer, wat is uw naam? Mijn naam is Roberto Klaus, meer bekend als Klausies. Klausies, mensen, je hoort het Klausies. En natuurlijk, Klausies, hij doet op een mooie idee. Wat doe je vooral hier? Nou, ik ben hier op de markt bezig met belegde broodjes en warme maaltijden. Zoals je hier ziet. Hier heb je mijn lijst met al de belegde broodjes. En onze today special vandaag is tilapia. Als je me even wil filmen. Tilapia met banaan, cassave, een sausje erbij, ketchupsaus en een salsa erbij. Ja, dat naam. Dat naam, mensen, het ziet er fantastisch uit. Heerlijke watertanden, ja. En natuurlijk, dat kan allemaal hier op de Dappermarkt. Want je ziet dat je gaat je inkopen doen, je wakka, je koeiripje zo. En natuurlijk, tegen koeiri, angrikai chiri, en jouwasani. En je neemt iets mee naar huis. En kan je wat verrassen, maar ook toe bakken naar osso. En natuurlijk, dat kan allemaal hier op de Dappermarkt. En natuurlijk, hoe is het ontstaan? Van is strong, a kop. Nou, in Suriname, ik ben daar 10 jaar terug. En dan ben ik een business. Na vis asset me voor doro. Weet je, ik Holland, na een gezin, dan ben ik het jongen. Asan moest go doro. We moeten leven. En er moet gegeten worden. Natuurlijk. Dus vandaar dat ik de draad hier heb opgepakt. Ik ben klaar de kokopleiding met Jaso. Ik heb toch meer ook naar een big restaurant. Ja. Maar je ziet Jaso tegen ook een basi. Na 12 uur lang in een restaurant. Als je 12 uur lang voor een baas kan je het ook 12 uur lang voor jezelf. Zo is dat helemaal. En het gaat goed, het gaat lekker? Het gaat lekker, het loopt. We zijn pas begonnen, we zijn 3 maanden bezig en de mensen zijn zeer tevreden. Isabi toch, en ik ben ze ook dankbaar. Alle die mensen steunen me. Alle hoeken en gaten of Amsterdam, Holland, die mij steunen me. Ja. Dus ik ben ze dankbaar. Heerlijk is dat, mensen. Heerlijk. En ik heb het gezien, het ruikt fantastisch hier. Als je kan ruiken, heerlijk. En natuurlijk, we zijn blij voor je ontranamang en Douansani. Blijf hem steunen, steunen hier op de Dappermarkt. Natuurlijk, wij van Cultuur TV, we vragen ook altijd, ga je vaak naar Suriname? Hoe is het? Wanneer ben je voor het laatst naar Suriname gegaan? Nou, wat ik al eerder zei, ik was 10 jaar terug zat ik in Suriname. Ik ben weer 5 jaar hier, maar ik zag een situatie erop, dat want ik iemand koti mopo, dus daarom ik mijn hari mopo. Ik ben nu hier, dus als het ietsje beter gaat met Suriname, ik loop Suriname. Als het ietsje beter gaat met Suriname, ga ik zeker weer daar ondernemen, want Suriname kondre, uno moest chara kondre, tjinsoka hei. Isabi toch? Dus if ik go switi nanga sanang altijd mogen business drapen baka. Weet je, want dat is mijn droom voor Abwansan drapen isabi toch. En ik ben een trotse Surinamer. Mina mang te Suriprof play te Nacho play mi elo nanga fraga in een stadion en dat is jaren dat ben ik. Mi trots tap mi kondre. Daarom ik isitak luko jaso.
Mi vraga e wai. Mi vraga e wai. En midden in Witman Kondre Holland. Mi poto een Nederlandse vlag ook toe. Jij ziet. Na jame verdien mi brede. Ina Kondris me verdien mi brede. En na jame mopo. Dus altijd hebben we een band gehad naar Nederland. Dus me vette me zoeken ja zo bij ja. Naar Nevada. Zo is dat helemaal. Ja, toch? We moeten elkaar blijven steunen. En jongen, als het is zaterdagmiddag. Het is lekker weer natuurlijk. Het is niet koud, het is warm. En dan je trekt wat fatu. En je staat elke zaterdag hier? Ik sta elke dag op de Dappermarkt. Ik doe het samen met mijn zoon, vader en zoon. Isabido, mijn gezinnetje erbij. Vrouwtje naar de ching. Alles mij komt power met jou zo. Dus ayer gezinnen ja zo power. Mijn kleinkind is zelf hier. Isabido. Dus wabi jare waka. Ja, maar mensen hebben het gehoord. Hier op de Dappermarkt. Hey, maar nog een laatste vraag. De situatie in het land. Je volgt het zo een beetje natuurlijk, Suriname. Ook hier is je regering Fadong. Wat is jouw wens nu? Ook hier in Nederland. Het zijn moeilijke tijden, ook in Nederland. Ja, het zijn echt moeilijke tijden. Wat about Suriname? Santoki, je hebt de verkiezing verloren. Sta op, maak plaats voor een ander. Weet je? Maak gewoon plaats voor de anderen. Als ze niet met je samen willen werken, denk niet aan jezelf, wees niet egoïstisch. Denk gewoon aan Suriname, aan de Surinaamse bevolking. Dat ihari mopo gewoon, die want ramastoer. Even man dat het doet een fout, dat baka 5 jaar dat volksrevi. Oh, show de meter de man dat op. Isabi toch? Dus give de man apprecie. En wat hier betreft, Wilders, ja, amang. Ik weet het niet, Aman bedraaien. Sani, ze waren het niet met hem eens. Isabi toch, Aman tak mohara stekerpuru. Dus is waarvoor hij heeft gekozen. Jammer dat Agosto, die mensen die naar de stembus hier zijn geweest, zijn voor niets geweest. Want is hij Amahara stekerpuru, is jammer, weet je. Dus ja, kan niet anders. Een ander kabinet. En ik hoop dat ze het volhouden tot een ander kabinet komt. Dek you krabasi ano sheng. Masa pemba no sheng. Begadoti ano sheng na tambum fui ala. Ja, mensen, u heeft het gehoord. Oké, hey, nog een keer. Laten we nog eens een keer zien. Lekker eten hier op de Dappermarkt. En natuurlijk, lekker je verder tilapia. Zijn het tillen nog? Tilapia, cassave, banaan, een ketchupsaus en salsa. Je heeft het gezien, mensen. Kom lekker halen hier op de Dappermarkt. En natuurlijk, je groetjes van Kulturu TV. Ja, oké. Hey, we taki grantangi dat je bent gekomen. Met alles aan wakker sweetie wakker. En dat, ja, alles aan wakker boom. Tot de volgende keer. Dankjewel, dankjewel. Mensen, de massa power me, Dappermarkt me, tegen grantangi, lobby. Zo is dat. Mooi zo. Ja, brother, het regent een beetje nu op dit moment. Regen. En natuurlijk, als het warm is, dan kan je ook de regen soms verwachten. Maar goed, het neemt niet weg dat we dit jaar gezelligheid. Je ziet dat er gebeurt heel veel hier op de Dappermarkt. Was het toneel staan, de mij geniet, de mij logos heeft staan. Normaal liet er met Lucien toe, maar vandaag zie ik Lucien niet. Lucien met zijn worst, zijn lekkere worst hier op de Dappermarkt. Maar vandaag is hij er niet. Dus Lucien was sweet, Odi natuurlijk. Ja, maar dat hij er niet is, want dan had hij ook veel te vertellen natuurlijk. Lucien is iemand die vaak voor Kulturu TV op de buis komt natuurlijk. Lucien, wij wensen jou natuurlijk een fijne dag. En natuurlijk zien we je graag weer hier op Kulturu TV. Speciaal voor jou. Regen nog steeds hier op Kulturu TV. Dus we te kwantje onder dak janonode. En dan, we lukken op Psa. Dus ja, if alleen het aankomt, dan zien we wel zo meteen weer. Gezelligheid hier op de markt, mensen. En Poco en Naki, feest lijkt het wel. De markt hier in Amsterdam. Eén gezelligheid. We blijven voor jullie op pad gaan, dus gezelligheid. Ik hoor dat de barman die zegt het al, hier mag gedanst worden van links naar rechts. Lekkere barra. Barra never make you para. Hier, je ziet het gezellig. Lekkere barra, die haal je lekker hier. Ook hier op de Dappermarkt. Je ziet het. Heel lekker barra. Hier bij barra. Order hier.
Ja mensen, u ziet het hier bij Bara. En ik ga lekker genieten van een lekkere Bara. Hier bij... Sarjus Bara op de Dappermarkt. Ja, speciaal voor Kulturu TV. Voor alle luisters en kijkeraars, welkom. Ja mensen, u ziet het, we zijn hier ook bij Bara. Een lekkere Bara halen. En het maakt niet uit, al regent het, we gaan jammer sweet Bara. Hier, en gezelligheid, dat moet jij creëren. Maar we moeten hier op de Baraman zijn voor jammer sweet Bara. Goed, hey, hoe gaat het met je? Ja, gaat zeer goed. We zijn er. Ondanks het weer, zijn we er weer. Ja, jij bent iemand, iets op de rijm. Je kan heel goed rijmen. Ja, wat zal ik zeggen, is met de Bara-lepel ingegoten, hè. Hey, maar hoe lang sta je al hier eigenlijk? Sinds 2019 staan we op de markt. En ja, we doen het al wat jaren. Overgenomen, hè. En is het druk? Nou, weet je wat, we maken ons niet druk. We maken er wat van. Elke dag dat we er weer staan, zijn we blij dat we hier kunnen zijn en kunnen ondernemen. En de bezoekers blij maken met heerlijk eten. Heerlijk eten, Bara eten. Het is, mensen, het is fantastisch lekker. Ik heb net een hap genomen. En het is fijn om een Bara te nemen. Want een Bara never make you para. Zo is het. Ja, ja. Een Bara never makes you para. Rechtstreeks vanuit Paradise. Ja, hey, je mag de mensen de groeten doen. Heb je nog mensen ook in Suriname vooral? Voor iedereen in Suriname van harte gefeliciteerd. Gefeliciteerd, waarmee weer? Met de komende 5 jaar. Oké, jij zegt van hey, het gaat niet zo goed, dus het moet beter. Nee, het kan altijd beter gaan. Maar gefeliciteerd. Daar is een coalitie gevormd, hier is er ingevallen. Ja. Zo is dat helemaal. Hey, ik ga je een prettige dag wensen hier. Heel veel succes. En tot de volgende keer. Lekker Bara, hier op de Dappermarkt. Oké, dankjewel. Ja, brada, staat jou de Baka Kulturu TV speciaal voor jou hier op de Dappermarkt. En we staan hier met een mevrouw weer. Dag mevrouw, wat is uw naam? Irma. Dag Irma, hoe gaat het mee? Ja, goed hoor. En met jou? Ja, fantastisch weer. U bent op de Dappermarkt. Wat doet u vandaag? Wandelen. Wandelen. En natuurlijk, ik vraag aan de mensen hier, wat doen ze vandaag? En wat schaft de pot vandaag? Wat gaat u koken vandaag? Vandaag? Weet ik nog niet. Weet je nog niet, een verrassing. Mevrouw, u bent geboren in Suriname? Klopt. Hoe lang woont u al in Nederland? 45 jaar. 45 jaar. En wat doet u zo al in Nederland? Werken. Werken, wat voor werk doet u? Ik werk in de catering. Catering, lekker koken? Ja, klopt. Fantastisch, maar we houden van lekker eten natuurlijk. En u bent in Nederland. Komt u wel eens in Suriname? Jazeker. Wanneer bent u voor het laatst geweest? Vandaag precies een jaar geleden. Een jaar geleden, en hoe was het? Heerlijk. Fantastisch, hè? Ja, absoluut. En volg je de situatie in het land zo een beetje? Ja, maar niet helemaal 100. Het gaat niet zo 100 daar, maar ja, wat kan jij als Nederlander doen? Maar er zijn verkiezingen geweest. Wat vond je ervan? Ja, ik vond het wel goed. Je zegt van ja, eindelijk een andere regering. Precies, ja. Waarom zegt u dat? Voor de bevolking. Hopelijk zijn ze daar dan op een betere plek qua de regering die de steun aan de bevolkingsmensen geeft. Want ja, het wordt steeds duurder en duurder in Suriname. De koers gaat ook omhoog. Ja, dat klopt. Dus ja, wij die daar naar Suriname gaan, die merken het ook wel. Maar de bevolkingsgroep die heeft het nog zwaarder dan wij die met vakantie gaan. Zo is het helemaal. De mensen zeggen het hoor. Sommigen hebben 2, 3 banen om een beetje uit te kunnen komen. Klopt. Maar ja, ik spaar. Laten we hopen dat het snel beter kan gaan. Er komt een nieuwe regering en dat het goed mag gaan. Hier in Nederland is ook de regering gevallen. Ja, al voor de zoveelste keer. Is het Wilders? Ligt het aan Wilders? Nou, daar zeg ik niets over. Nou, ik ben blij dat u met Kulturu TV heeft gesproken. Heeft u nog mensen in Suriname die de groeten zou willen doen? Ja, de groeten aan al de mensen die ik daar heb leren kennen en de mensen die ik tegemoet kom, zeg ik dag allemaal en een fijn weekend. Heerlijk, dankjewel. Ook een fijn weekend. En dan zeg ik tot gauw maar weer. Doei. Ja, brada, jou de Baka Kulturu TV speciaal voor jou hier op de Dappermarkt. En natuurlijk, we zien een paar gezellige mensen hier. En niet te vergeten, misschien wel vrouw, ja mensen, u gaan van de houden wat de vrouw zegt. Dag mevrouw, wat is uw naam?
Ik ben Gladys Isaias en mijn moeder is Marshall Baino. Jij niet. Mevrouw, wat doet u hier vandaag? Ik moet mijn boodschappen halen, ik moet toch eten. Lekker eten. Zo, wat schaf de pot vandaag? Nou, ik heb net een doos gehaald. Ik heb een doos uit Suriname gekregen met zoute vis, trie, noem maar op. Het wordt lekker eten vandaag. Ik weet niet als ik ga koken, ik weet het niet. Vandaag niet, morgen. Geen zin. Maar mevrouw, u volgt de situatie een beetje in Suriname. Alsjeblieft voor. Kijk, ik vind het goed. Echt waar, ik ben blij dat... Ik ben een NPS'er. Ik ben blij dat NPS samen gaat werken met de NDP. Maar oké, omdat ik dan niet naar VVV wil gaan, dan heb ik gekozen voor ABOP. Maar eigenlijk had ik ABOP er niet bij hebben. Liever niet. Nee. Nee. Maar dan morgen man bestemd op NPS. Ja. Ja. Maar nog steeds. Maar mevrouw, Fafchan. Die moet toch oprotten? Maar die man zit daar met zijn hebbystok. Maar dat zei de man in Poeren. Heel wat dingen uit India gehaald toch? Heel wat hebbys uit India toch? En die hebbys moeten nu weg. Alles moet schoongewassen worden. Maar wat moet de man toe toch? Bij de man vonden. De man vonden ik moet onder het afrat toch? Maar nu als aan de sofara verkiezen kon de man taki. Zei dat zijn ik zo lang eten. Dat is een reden. Dat man nou aan gaan. Dat is maar achtergrond. Ama zit achtergrond komen bereiken dat in een bruiswijk de bovina verkiezing. Maar lekker niet. Dat is nou wat trouwens doen. Ja, maar kijk, de eerste 2 jaar moeten jullie niet veel verwachten. Want er moet heel veel opgebouwd worden. Want we zitten tot helemaal in de put. Dus we moeten weer naar boven komen. Dus zeg na 2,5 jaar, dan, als we het goed doen, dan ga je de vooruitgang zien. Want wel heel veel mensen hadden toen op hem gestemd, want ze dachten, hoe zit dat onder? Ja, maar hij heeft ze bedonderd. Maar wat is het meest wat u zegt, dat heeft hij gedaan met mijn Lobamang? Nee, want mijn ouderen, toch? De oudere mensen, de jeugd, toch? Medische zorg, die Ramadin. Boy, ik ben tap TV, als ik hem zelf te pakken krijg, met zoeteren in de bonje. Nee, dat doe net. Nee. Peep, oké, nee, dat was maar. Oké. Wat ze gedaan hebben. Huh? Wat voor vooruitgang heb je gezien? Ik ga elke keer naar Suriname, wat voor uitgang? Je hebt niks. Wat zou u veranderen als u bij de president? Zij moet dat, dit met je, no. Nou, sowieso. De jongeren. Medische hulp. Senioren. Dat zijn de voornaamste dingen die nu gedaan moeten worden. En de straten opruimen, want het stinkt als de pest. Maar dat is het, hè? Dat is het, nou, de jongens Suriname stinkt. Wat is het? Wat ruikt zo dan? Maar niet waar die andere plaats, Cupido, noem maar op. De stad is gewoon vies. Wat is het? Wat het ruikt tegen wakker de Maitaki? Ruikt en er is alleen maar troep. Opruimen gewoon. Die boot bij Monokring. Nou, was de beste. Nou, ik zeg niet dat hij de beste was. Want als hij de beste was, zouden de mensen niet gaan stemmen voor Tjan. Ja, maar toen ging het niet goed. Bouva bijvoorbeeld, die naschoolse opvang, wat heeft hij met die miljoenen gedaan? Jullie moeten ook een beetje redelijk gaan denken, hè? Want Bouva is ook niet schoon en zo. Dus, meneer Miede. Oké, maar dat zomaar moest doen. Dan kan hij naar Rusland best doen. Nou. Rusland, zulk. Rusland is niet goed voor voorzitter. Rusland moet gewoon, hij moest iemand anders, die voorzitterschap, toch? Dan zou je zien hoeveel stemmen NPS. Want iedereen is eigenlijk tegen Rusland. Want heeft het Nel best doen ook. Ja, natuurlijk. Dat had corona dus aan doen. Ja, toch? Oké. Suriname, ik ga vaak naar Suriname. Het akkoord is kreno, ik weet niet of je volgt. Het is nu 43. 43 ba? Ik ga ook toe. Is het na een verkiezing? We gaan de koers wel omlaag krijgen, maar het duurt nog even. De ammoniak of olie of zo. Jan moet nu alles overdragen. Maar dat doet die zak niet toch? Maar dan hebben we hier wel zakken begin goeie auto. Maar hij heeft de ijs gehad. Hij heeft dus mensen die auto's van de staat mogen het voor de helft van de prijs. 25% meer, de man kan beginnen bij. Dat klopt. Maar dat is niet goed. Ja. Dat begon ja staat is niet goed voor de man gaat bij jongen. Ja. Waar is al dat geld gebleven? We zitten zo diep, hè? We zaten zo, we zijn nu helemaal zo.
Oké, de laatste vraag is natuurlijk, we hebben allemaal mensen daar in Suriname die kijken. Kan je wat pons aan voeten en wil je de mensen de groeten doen daar in Suriname? Oh, mijn hele Coroniaanse familie en mijn hele Nigeriaanse familie. Maar die was sweet hoor. Jawel, sweet doen ja, sweetie, maar mooi ja, sweetie. Ja, maar mooi, zou ik doen? Wel, ik weet het nog niet. Want wat jou kon? Nee, het is meer een soort visie. Mes meer was er niet. Met dat was mes meer zo. Maar Shano, dank je wel, schat. Akisa doso. Je tante is weer voorzien. Man, dus nog vele na deze. Druk daar. Nog vele na deze. Jij ook. Een fijn weekend. Bon, zelf de mensen heeft het gehoord hier op de Dappermarkt. Het regent, dus we tapatori vandaag hier op de Dappermarkt. Ik wens iedereen een fijne zaterdag. En natuurlijk blijf abonneren op Kulturu TV. Subscribe en deel het door, geef het door. En je weet het, Kulturu TV is speciaal voor jou. Heb je wat te melden? Bel ons, we zijn er voor jullie. En blijf doorgaan. Ja, is goed. Mensen, wij zeggen dankjewel. En tot de volgende keer. Was sweet konaini ina datra uso paramaribo. Dis na presi pe you kan kong di ala datra siki. Den datra funu eknap dei nanga neti di ala yu datra sorgo. Aprese opo mofoneti ina weekend nanga lat neti. Te anutu hei schrevi dat we konden nou eigen siki wagi komitio. Te abon van oru, you kan kara concrete 1 to 4. Dat ra oso para maribo, you sorbo, na un sorbo. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. www.kulturu.com for the generation then.